Ja. Ja. Nu vooral nu met de nieuwe maatregelen dat er terug een nieuwe lockdown is, denk ik dat ik mij veel eenzamer ga voelen als daarvoor. Ja. Ofwel ben ik niet eenzaam, maar er is een heel groot deel van mijn vrije tijd weggevallen. Of een heel groot deel van mijn leven is eigenlijk weggevallen door de coronacrisis. En dat zorgt er toch ergens wel voor dat ik me toch eenzaam of zo voelde. Ja, maar ik denk dat dat wel normaal is. Of ja, ik ben niet echt, ik voel me wel eenzaam, maar ik ben niet echt alleen. Ik voel me weinig eenzaam eigenlijk. Heeft ook wel te maken met toegenomen drukte in mijn huis. Dat heeft ook zijn keerzijde. Ik ben nogal eens graag alleen. Zeker als ik zo gewoon samen in bed lig, of ik ben helemaal alleen thuis les te volgen, dan voel ik me heel eenzaam. Ik voel me eigenlijk niet eenzaam, omdat ik denk ik het geluk heb dat ik in heel de coronaperiode ook gewoon een vriend heb waar ik ook graag mee samen ben. Want ik denk dat dat niet voor iedereen het geval is dat je nu met de mensen waarmee je samenwoont ook daarom heel graag veel samen bent. De angst dat ik mijn leven niet terug ga kunnen oppikken zoals het eerst was. En gewoon te weten dat ik dat wel ooit heb gehad. Hoe het gaat zijn als het gedaan gaat zijn. Goh, ja. Wat ik me vaak afvraag is, wat ga ik met mijn leven doen? Allee, ik kan zo wel verder blijven gaan, maar van het moment dat ik weg moet bij mijn mama, ja, ik ga iets anders moeten zoeken. Ik weet niet of ik een audiovisuele wereld verder kan blijven gaan als er niet echt veel werk is om op te rapen. Dus. De cultuursector, de horeca, mensen die een job kunnen verliezen. Soms wordt er denk ik niet over nagedacht dat dat mensen kan aanzetten tot dingen die onomkeerbaar zijn. De mentale gezondheid van mijn vrienden. Vooral eigenlijk over die vrienden die zien dan. Zo de mensen die je wel ziet in coronavrije tijden, zo op café of op feestjes, die altijd heel leuk zijn om terug te zien. En die je dan nu moet missen. En dan vraag ik me soms wel af van, ga ik die mensen nog wel zien? En denken die ook soms aan mij? Dan luister ik muziek. Of probeer, eigenlijk niks. Dan ga ik zo op Instagram scrollen. Me nog slechter voelen. Dan kijk ik een film tot ik in slaap val. Ik weet eigenlijk ook niet echt wat ik moet doen op zo'n moment. Vooral niet denken aan waarom ik me slecht voel. Dus altijd aan iets anders proberen te denken. Nu, dat is natuurlijk goed voor op korte termijn, maar ik merk ook wel dat uiteindelijk het gaat dat niet oplossen. Ik heb sinds augustus ga ik ook naar een psychiater. En die helpt mij er ook wel bij om alles een beetje een plaats te geven. Keihard muziek opzetten. Altijd. Van alles, hè. Ik probeer erover te praten. Maar je ziet aan de lichaamshouding die ik aanneem dat ik dat ook niet gemakkelijk vind. Vroeger ging ik dus eigenlijk altijd wandelen en zette ik mijn emoties om in beelden, echt gewoon in foto's. En ik doe dat niet meer echt. Ik merk zo van, ik heb zo die animo een beetje niet meer om creativiteit op te zoeken en mijn gevoelens om te zetten in beelden wat wel begrijpelijk was voor mensen dan.
Als ik me slecht voel, ween ik sowieso gewoon. En je hebt mensen die dat opkroppen en vroeger was ik ook wel zo, maar nu al heel lang niet meer. En ik denk dat dat heel louterend is om gewoon te wenen. Blijf in interactie gaan met mensen. Sluit je niet op. Ook al moet je tussen je 4 muren blijven, sluit je hoofd niet op, want zo maakt je zelf gek. Ik denk dat je dit jaar of 1,5 jaar wat je gemist hebt, dat je dat wel als een les kunt gebruiken. En ik denk dat iedereen in deze periode wel heeft ontdekt wat er echt toe doet in zijn of haar leven. En laat het dan een heel lange les zijn wel. Maar ik denk wel iets waar je heel veel aan hebt later in je leven. Positief blijven, dat is belangrijk. De moed niet opgeven. En als je echt slecht voelt, praat met mensen. En hoop dat corona voorbij gaat. Hè. Ik denk als ik nog één ding zou mogen zeggen tegen iedereen op dit moment, is dat je gewoon uw moed en uw ambitie en uw drive en uw passies en al die boel wat je graag doet, dat je dat niet zou moeten vergeten omdat je nu in die wereld wordt gestopt, dat je het zou moeten vergeten.